nou? David, ben je wakker? Kom. Nee. Ik ben al een kwartier aan het roepen. Kom toch! Oh. Dit is de voicemail van David Smit, ook wel bekend als zijn moeder. David die ligt nog te slapen, dat doet hij namelijk liever dan over de wereld rondlopen. Goedemiddag dames en heren, welkom in het Kennemer Theater bij de officiële presentatie van Spijt de Musical naar het beroemde boek van Carrie Slee. Een boek dat bijna 20 jaar geleden is geschreven en in al die jaren helaas niet aan actualiteit heeft ingeboet. Gebruik Jochem nagelakken. Nee, dit was Vera. Nee, je moet Jochem bellen. Oh, ze hebben de cirkel veranderd. Jullie laten die jongen niet voor niks komen, hè? Daar heb ik echt een hekel aan hoor, aan dat getreiter. Nee, ik treiter niet. Nee, maar jij komt ook niet voor hem op. Waarom moet ik dat doen? Laat hem eens voor zichzelf opkomen. Hij moet die gasten 1 keer een grote bek geven en dan is het echt zo afgelopen. Ja, maar David, dat kan hij helemaal niet. Hij heeft gewoon een beetje hulp nodig. Wat is jouw rol in deze musical? Ik speel David, eigenlijk degene door wiens ogen je het verhaal ziet. Een jongen die in de klas zit bij Jochem. Jochem wordt gepest. En David die ziet dat en die worstelt er heel erg mee van wat kan ik daaraan doen, wat moet ik daaraan doen en hoe ga ik daarmee om eigenlijk. Ja. Nou is het een heftig stuk, het boek is natuurlijk al heftig van Carrie Slee. Dick gaf net al een klein beetje aan dat hij dat toch wel belangrijk vindt dat deze musical meer is dan alleen een musical. Hoe kijk jij daar tegenaan? Wat ik vooral heel erg fijn vind aan deze musical, 2 dingen eigenlijk. Het eerste is wat Dick eerder al heeft gezegd over dat spijt niet alleen is dat het wat vervelend wat er is gebeurd en dan in dat sippende gevoel blijven hangen, maar dat je spijt ziet als een kans om het beter te doen. Maar het andere wat ik ook heel fijn vind is dat de musical geen oordeel velt over de personages. Dus zeg maar de pester is niet per se een bad guy. We proberen echt te laten zien dat zo'n situatie van het gepeste dat ontstaat gewoon. Doordat er bepaalde mensen bij elkaar worden gezet en dan worden bepaalde mensen komen in bepaalde rollen terecht en dan gebeuren er gewoon vervelende dingen. Dus er is niemand slecht of goed. Goed, dit is liefde dus, wist niet hoe het was. Goed, dit is liefde dus, ik sta in vuur en vlam, zo koud en alles wat ik weet in alles. Goed, dit is liefde dus, ik weet niet hoe het moet. En ik kan niet zomaar zeggen, voelt wel goed. Mike en Lisanne, we hebben net een stukje gezien. Spijt de musical. Welke rol spelen jullie? Ik speel Sanne en ik ben de pester van het stuk. Ook al, want ik begreep dat Mike dat ook is. Ja, Mike is mijn handtasje. ik ben Mike en ik speel Justin. Haar handtasje dus. Mijn handtasje. Maar allebei dus de pesters in het stuk. Ja, vreselijk hè, eigenlijk. Ja. Ik weet niet wat mijn kop doet, want mijn kop is vreemd en dwaas. Vreemd en dwaas. Stuit de kop en neer, alsof het op een racebaan raast. Ik ben op de middelbare school ben ik wel gepest, ja. Maar ik ben uiteindelijk, het is wel goed uitgepakt. Ik heb er nu niet meer zo heel veel last van, maar ik ben wel gepest, ja. Ik ken je wat langer. Je hebt toch een man die toch aardig stevig in zijn schoenen staat, denk ik. Ja, maar ik zei dat net al, maar dat is een beetje een gevaarlijke uitspraak. Maar als je heel erg gepest bent of gepest wordt, je komt er eigenlijk wel sterker uit. Je bent wat weerbaarder, je durft wat meer... Mag ik zeggen, als je er goed uitkomt, dan word je er sterker van? Ja, je wordt er wel echt sterker van. Ja. Als je er goed uitkomt. Als je er goed uitkomt. Ja, dat vind ik een hele mooie. Ja, dat is inderdaad zo. Want er zijn ook heel veel mensen die nog wel echt jarenlang last hebben van welpesten, zeg maar. Omdat ze vroeger gewoon gepest zijn. Ja. Goed, dit is liefde dus, ik wist niet hoe het was. Ik wist niet hoe het was, dit is liefde dus. Ik sta in vuur en vlam, zo koud en klam. En alles wat ik weet in as. Goed, dit is liefde dus.
Het is juist ook echt totaal niet musical. En dat is echt een uitdaging. Het is gewoon echt even lekker zingen, lekker popmuziek. De eerste 20 minuten zijn echt knallen voor ons. Ja, dat is wel echt fysiek vrij heftig. Maar het is prachtig. Het is echt super tof. Ja. Ik weet niet hoe het moet en ik kan niet zomaar zeggen, het komt wel goed. Dit is liefde, was dit wel goed, was dit wel goed. Dit is liefde dus, komt dit wel goed, komt dit wel goed. Ja, we hebben een stukje gezien van de musical Spijt. Het is lekkere muziek volgens mij die jullie op het toneel zetten. Ja, nee, het is super lekker. Het is echt. Ik vond afblijven al lekker, maar ik vind eigenlijk dat Jeroen zichzelf echt overstijgt hier. Het is super lekker om te zingen. Het is ook een jonge musical, denk ik. Hè? Het is niet, ja, het is ook voor ouderen natuurlijk, voor iedereen, maar jullie hebben wel degelijk een doelgroep, denk ik. Ja, het is in eerste instantie maken we het voor jongeren. Ja. Maar ik vind het toch ook heel belangrijk dat de ouders en de leraren en de rest erbij komt kijken. En jouw rol is die van? De schrijfster. De schrijfster. Ja, nee, in de eerste plaats is het de schrijfster. Dus ik ben zeg maar Carrie Slee. Ja? Ja? Zie je het? Ja. En vanuit de schrijfster help ik het verhaal soms een beetje door andere rollen over te nemen. Door bepaalde moeders en vooral moeders. Ja. Ja. En dan speel... Zet die stok maar op je stoel, dan ga ik voor je zingen en dan spring je lekker op je stoel. Je kan niet blijven zitten, dus weer op je luie reet. Dans de sterren van de hemel, dans je mij maar in het zweet. Hey, ik sta hier, zet mijn microfoon op 10. Ik zal rennen, lopen, springen, vallen en kan jij mij hier nog zien? Ik wil rotzooi, ik wil herrie, vind niet dat ik overdrijf. Ik klap is in je handen, schillen om mijn uit je lijf. Want de dag is vast en de nacht is kort. En ik weet nog wel dat het wordt hier op de tocht. Ervaring met afblijven met een jonger publiek in de zaal. Krijg je heel veel terug of krijg je andere reacties dan normaal gesproken het geval zou kunnen zijn? Je krijgt andere reacties terug, zeg maar, dan bij andere voorstellingen. Het is natuurlijk ook omdat kinderen zich er heel erg in herkennen. En kinderen lachen, giechelen meer. Ja. Ik weet, bij afblijven zat er een scène in dat dan uiteindelijk Jordi met Melissa zoende. En we hebben voorstellingen gehad dat er gewoon allemaal kinderen uit de zaal zo... We gingen joelen als ze uiteindelijk met elkaar zoenden. En gewoon voorstellingen gehad waarbij er niks zeg maar, gedaan werd. Dus dat is natuurlijk... Kinderen reageerden best wel instinctief eigenlijk. Dat ze denken van, oh ja... Ja, dus en ik denk dat er in deze voorstelling ook wel dingen zitten waarbij ze misschien wel zouden kunnen giechelen. Omdat ze het confronterend vinden. Ja. Ik denk dat dat wel heel erg kan gebeuren. Maar het zal me niks verbazen als ze muisstil zijn. Omdat ze juist echt zo erg worden meegetrokken in het verhaal. Dat ze echt zitten van... De dag is kort en de nacht is kort. En ik weet nog wel dat het nooit meer op de tocht. Als je niet op de tocht is, dan mag me niet voorbij. Omdat ik dan op dat voor jou bereid. De dag is kort en de nacht is kort. En ik weet nog wel dat het nooit meer op de tocht. Maar als je op de tocht is, dan mag me niet voorbij. Omdat ik dan op dat voor jou bereid. Ja, we hebben jou net niet gezien. Maar je hebt wel een belangrijke rol in deze musical, denk ik. Nou ja, ik speel Jochem, de jongen die gepest wordt. En als je het verhaal gelezen hebt of de film hebt gezien, dan blijven er een paar personages hangen. En er is Jochem er één van, omdat Jochem de jongen wordt. De jongen is die gepest wordt en die uiteindelijk ook aan zelfdoding doet. Ja. Hoe is dat voor jou om die rol te mogen spelen? Want het is wel een heftige rol, denk ik.
Het is een heftige rol en het is vooral een heftige rol omdat het ook om mijn eigen persoonlijke uiterlijk gaat, zeg maar. Jochem wordt gepest omdat hij dik is, zeg maar. En dat ben ik ook. Ja. Dus ik word op toneel ook gepest zoals ik zelf ben. Ja. En dan heb ik het geluk dat ik nooit met mijn lichaam gepest ben. Ik denk dat me dat sterk genoeg houdt of maakt dat ik de rol kan spelen. Dus daarom ben ik blij dat ik daar niet om gepest ben. Anders denk ik dat dit te zwaar was geweest voor me. Ja. Maar nu lukt het. Nu gaat het. Ja. Ja. Bloemen in het water, elke bloem is een verhaal. En ik zal ze steeds vertellen, elke bloem in elke taal. Het zijn verhalen over helden, helden die je niet vaak ziet. En ze drijven in dat water en ze zeggen: vergeet mij niet. Iedereen op toneel, je hebt iemand om je mee te identificeren, zeg maar. Dus er zitten kinderen in de zaal die een Jochem zijn. Er zitten kinderen in de zaal die een David zijn. Je hebt de pesters in de zaal zitten. Je hebt alles in de zaal zitten. En ik denk dat dat heel goed is, dat je je kan identificeren met de mensen die op toneel staan. Van, joh, wat gebeurt daar? Wat heftig wat daar gebeurt. Maar ze hebben ook een manier gevonden om het nog een keer te kijken van, joh, hoe kunnen we het beter doen en dergelijke. Ja. Dus ik denk wel degelijk dat het helpt, omdat je alle partijen op het toneel ziet staan en dat je een keer als toeschouwer het verhaal kan zien. Ja. En ik denk dat dat heel belangrijk is voor zo'n situatie. Ja. Er lopen kids hier door de straten, ze zijn jong van deze tijd. Soms wat schichtig en verlegen, want het raakt je niet snel kwijt. Dan de klappen tegenslagen en een noodlot dat ze tart. En wie zal die kids dan troosten met ze zeggen: En dergelijke zijn jullie actief. Hoe zit het in elkaar? Ja, ik ben er nog niet zo heel geweldig in. Ik werd echt een beetje gedist laatst, omdat ik had gehoord dat je een regenboogtong op Snapchat kan krijgen. En toen vroeg ik, waar is die dan? En toen kreeg ik te horen dat bij Snapchat je af en toe een regenboogtong en dat ik super veel 3 dagen te laat was. Dus ik ben er nog niet zo goed in. Maar we hebben echt een paar mensen. We hebben echt sowieso Maarten Kramer die daar heel veel van weet en die ons daar een beetje in stuurt. Dus we zijn te volgen op Instagram, op Snapchat. Volgens mij ook op Periscope, ja. Twitter, Facebook, ja. En we zitten zelf zo goed als bijna iedereen ook op Instagram en Twitter. Strijd maar ook een kans. Ik strijd en daarom weet ik dat het anders moet. Heel anders moet. Ik heb strijd maar ook de kans van morgen. Ik heb een leven lang aan morgen. Ik ga voor mijn wereld zorgen. Over Homemade praat ik altijd over 4 pilaren waar het hele bedrijf door steunt. En de middelste pilaar is de grootste en dat is theater maken in het diepst wezen. En dat is kunst en autonome kunst en die gaat maar over één ding. Namelijk er koopt iemand een kaartje, die gaat in de zaal zitten en die moet een fantastische avond hebben. Dat is uitgangspunt, daar mag ik niet aan tornen. Maar goed, dat betekent niet dat je dan dat ten koste hoeft te gaan van die andere dingen, namelijk als inhoud. In dat opzicht is oefening baart kunst. Hè. Ik bedoel, ik heb er toch al een aantal gemaakt. En ik leer steeds beter om beide heren te dienen. En dat gaat me steeds beter af. Maar het belangrijkste is dat het moet swingen, spetteren, het moet staan als een huis. We hebben een geweldige choreograaf met Shaggy. En die doet de gekste dingen met die gasten. En Jeroen Slijver die de muziek moet maken. Het moet knallen. Het moet altijd knallen. Ik heb spijt, ik heb de tijd. Pagina 114. Ze zijn er allemaal. De ouders van Jochem, de klas, Tino van Dijk, hun leraar en zelfs Justin en Sanne zijn er. Mensen, lief, ja, ik ben een sociaaldemocraat in het diepste van mijn wezen. En ik vind gewoon dat ik buiten het feit dat ik mensen aan het lachen en het huilen wil maken. En gewoon entertainment wil maken hoor, want laat ik daar duidelijk over zijn. Ik ben ook een clown in het diepst van mijn gedachten.
En ik vind het heerlijk om voor veel mensen theater te maken. Maar ik heb toch altijd ook wel een beetje de missie. Ik heb toch altijd wel een beetje dat ik naar mijn wereld kijk en denk, god, daar kunnen een aantal dingen beter aan. Is jouw avond geslaagd na de première? Wat het gevoel moet het theater uitlopen? Nou, ik denk dat eigenlijk het allerbelangrijkste is als de voorstelling mensen heeft geïnspireerd om er de volgende dag ook nog iets mee te doen. En ik merk dat ik dat toch altijd het fijnste vind. Ik heb dat ook gezien toen we De Kleine Blonde Dood maakten. Dat mensen me na afloop of 2 of 3 dagen later nog eens een mailtje stuurden met hoe mooi ze het vonden. Of wat het met ze had gedaan of hoe ze er zelf tegenover stonden. En ik denk dat dat bij deze voorstelling ook weer teweeg brengt. Met ingehouden adem kijken ze hoe de duikers onder water gaan. Steeds op andere plekken. 3/4 van het water is afgezocht. David knijpt in Vera's hand. Het mag niet. Het mag nu niet meer misgaan. En dan komen de duikers nog met